Voor 1 april moest er een oplossing komen, anders zou het Rijk zelfs ingrijpen en de kosten verhalen op de gemeente. Alle gemeentes zijn verplicht om asielziekers met verblijfsvergunning te huisvesten, zoals het Rijk ze over het hele land verspreiden. Gemeentes en woningbouwcorporaties zetten haar de bot voor in, met name op al de helft van de bargerin, de wie een busruis terug het beeld bij potentiële werkjouwersdel met jouw alieneert, want de asielzieken met verblijfsvergunning wil net op het platteland wonen. Dus het is een beetje irreëel om te veronderstellen dat elk dorp wel één vluchteling kan opnemen. Die mensen die willen ook graag samen dingen gaan doen. Als je het vergelijkt bijvoorbeeld de gemeente Leeuwarden, die voldoet in er eentje al zo'n beetje aan de totale taakstelling voor heel Friesland. Ook wel logisch, want daar kun je inderdaad in je eigen groep, wat Friesen tenslotte in Amsterdam ook doen, kun je elkaar blijven opzoeken. Lang omlet met het project sneller thuisgeven. Nou, uitkomst bieden. Een coördinator krijgt de opdracht met alle partijen beter gearwerken te litten. Poppen dat met het zou komen dat asielziekers net meer een huis weigeren. Het ministerie heeft nu gezegd, we gaan nu echt proberen om inderdaad ook dat vrijblijvende eraf te halen. En dat als mensen een woning krijgen, dan moeten ze hem ook accepteren. Ik hoop dat het lukt. We gaan er echt heel goed aan meewerken, maar ik hou me in twijfels.